De Limburgse vlaai moet de erkenning gaan krijgen tot Europees streekproduct. De eisen waaraan het typische Limburgse product moet voldoen zijn in de aanvraag vastgelegd. En bij Nonke Buuske in Schinveld zijn alle ingrediënten en know-how aanwezig. De bakkers daar kunnen precies uitleggen waarom de supermarktvlaai niet betiteld mag worden als Limburgse vlaai. Ik vind het jammer dat inderdaad dit Limburgse product als exportproduct door de grote bedrijven naar boven Holland is gegaan. Niet dat het erg is, als je met een goede ambachtelijke vla exporteert naar boven Holland, maar op een gegeven moment is er misbruik van gemaakt worden. Dan kiezen dus dit extreem geval. En die werden dus als Limburgse vla betiteld. Terwijl vier dus als Limburg en Belgische Limburgse bakkers, dat is geen vla, dat is gewoon met elkaar gezet. Volgens Jacobs is de supermarktvlaai binnen een half uurtje klaar, terwijl de Limburgse vlaai veel meer liefde en ambacht behoeft. Zo begint het stookproces van de steenoven al de avond van tevoren. Bovendien moeten vullingen en de toplaag meegebakken worden. Het achteraf toevoegen van slagroom of fruit is dus niet toegestaan. Kijk, deze vlaai, als ik die vastpak, dan zie ik dat die kleur natuurlijk redelijk goed is ten opzichte van deze. Ja, maar wat belangrijk is, en ik kijk aan de onderkant, vooral de vlaadeeg. Kijk, en dat is op een gegeven moment ook wat die met dat streekproduct proberen te bereiken. De collega's, de oud-collega's van mij, om het zo te drukken. Proberen het streekproduct houdt er een bepaalde kwaliteitsnorm aan. En de kwaliteitsnorm in dat ze dus inderdaad boeten dat ze het fruit in de regio, de vulling, maar ook dat dus de vlaadeeg zelf minimaal 35 tot 40% vetstof heeft, of margarine of roomboter. Dan kies je dus een lekkere smeuïge vla. Deze zal wel van 2-3 dagen misschien al zijn. Belangrijk is, het is een dagvers product. Maximaal 1 dag mogen ze eventueel, nog een dag mogen ze nog als vla verkopen. Maar eigenlijk is de bedoeling dat een ambachtelijke bakker een vla bakt op de goede manier, maar ook dezelfde dag verkoopt. Want zijn vla die niet goed bakken, dus de vulling vult dan de neven. En dat willen ze dus bereiken, dat ze zeggen de Belgische en de Limburgse bakkers die dus die vla hebben gekregen met die norm. En die norm hield van alles in, dan mogen ze als Limburgse vla betitelen. Wat belangrijk is, en dan kom ik even terug op de deeg. Deze vla wordt in deeg gedreid en het rijstproces is belangrijk. Die heeft geen voorrijst gehad, zoals we vieren in de bakkersnormen nemen. Dus dan wordt die vla gewoon afgewerkt. En dan kiezen ze inderdaad een stugge, niet smeuïge vla. Terwijl, en ze dus op dat ambachtelijke, niet alleen maar vier, maar de echt ambachtelijke bakkers, die doen dat ook. Draaien de deeg, geven een goede voorrijst, zodat de deeg zich goed kan ontwikkelen. Is ook leuk en lekker voor de volume van de vla. En dan rolt ze hem uit, dan moet er nog een keer, in één keer nareizen. Deze de vulling erop. En dan lekker nog een keer na te reizen. En dan pas kan ze hem bakken. Nou, deze vla gegarandeerd, die is een tijd van pakweg een half uur. Dan zit die al in de oven. Dus de smaakproduct, het smaak lekkere, wat dus eigenlijk hierin zit, bijvoorbeeld de gele room en de strooi, die komt hier beter tot ontwikkeling als wie daar. Het is al jaren een doorn in het oog van de Limburgse bakkers dat een slap aftreksel buiten Belgisch en Nederlands Limburg wordt verkocht als traditionele Limburgse vlaai. En daar moet een stokje voor gestoken worden. Om dat te bereiken zijn ze dus nu bezig met dat streekproduct.